Er binnen genoeg voorbeelden te vinden van wenten of wefwarmen die tegen geschikt binnen voor ouderen. Liek als wengroep Blien Anker in Ljouwert. Daar hebben mensen minder vlug professionele zorg nodig om ze maar helpen. Nou, er is dus iemand ziek en die kan even niet voor zichzelf koken of die zit met de hond, die moet worden uitgelaten. Nou, dat zijn van die dingen waar je elkaar makkelijk eventjes helpt. En er binnen ook initiatieven. En dat maak ik wel. Als wij met elkaar op dit moment niets gaan doen, dan hebben we straks een tekort aan geschikt vastgoed voor mensen die zelfstandig willen wonen. En we hebben een overschot aan geschikt vastgoed in de huidige verzorgingshuizen. Want daar zal voor een deel, als daar niet slimme oplossingen voor gaan komen, leegstand gaan ontstaan. Want die gebouwen kunnen net gebruikt worden voor deze nieuwe farmen? Die gebouwen zijn daar eigenlijk niet geschikt voor en het past ook niet bij de woonwinst van de huidige ouderen. Als er net genoeg woonruimte voor zelfstandig wonende ouderen is, kan het op een kop verkeerd komen. Anders krijg je waarschijnlijk dat mensen alleen in hun huis zitten, zorg nodig hebben, niet weten waar ze heen moeten, buren kennen elkaar misschien niet en dan gaan ze zitten verpieteren.